Ja, de stemming van het spel, zoals Huizinga dat zegt, is teloor gegaan. Ik weet niet helemaal of de stemming destijds zo was als hij dacht dat hij was. Ik denk dat hij daar ook wel vrij romantisch in stond eigenlijk. Dat hij met een romantisch blik naar het verleden keek. Matchfixing is er altijd geweest. Doping is er altijd geweest. Ver voor Huizinga. Eigenlijk ver voor Christus al. Dus het zijn dingen die wel bij het spel horen. En of je daarmee kunt zeggen dat nu dat allemaal zich nadrukkelijk voordoet, daarmee de ware aard van het spel verloren is gegaan, ja. Maar dan hebben we het denk ik wel over het spel in de hemel. En waar het allemaal heel erg eerlijk en sportief toeging. Dus ik denk dat inherent aan spel en sport, met name wanneer belangen groot worden, wanneer veel op het spel staat, letterlijk. Dat er dan snel sprake is van het toepassen van dit soort methodes om maar te winnen. Want het winnen, dat is, daar gaat het allemaal om. He, je hebt het over de... Het zit een beetje in de menselijke aard, constateer ik in mijn essay ook. Dat is de grootste factor die maakt dat sport snel corrompeert. Omdat er toch veel individuen zijn die zo op zoek zijn naar winnen en die winnen, voor wie winnen zo aantrekkelijk is. En dat is het natuurlijk ook. Dat ze wel over bepaalde grenzen heen willen gaan.